Ja, de Frieske Muziekwieken bij Omroep Friesland. Op de radio draaien we alleen nog maar Frieske muziek. En kist ook weer stemmen voor de Frieske Top 100. En alle dagen geven we een paard met een Frieske artiest. Koest en kist die opjaan voor een huiskamerconcert op commardel.nl. Joet is Dirk Baron op een paard met Janice. De huiskamertour begint bij Hilly de Boer in Beers. Dan terug naar Foekje Wolkers in Wurdum. Deze week is de nieuwe single uitgekomen, Wake Up. We hebben een man die al presenteert in Noorderwien. Together met de Bogeman Big Band. En toevallig Joet gaat de Bogeman Big Band de studio in, want we maken een speciale single, special edition, die we dan straks verkepen kennen tijdens onze Serious Request Tour. En hoe zucht de huiskamer van Nolda Kuper eruit, ek in Ljouwert? Bij dagcentrum Middelzee hier in Binzek Kleer voor het concert. Is daarop, hè? Ja hoor, ja. Wietske had de dagopvang opjoen via commardel.nl. Ze gaan zich helemaal erop taart. Ja, kleer. Ze zijn helemaal klaar voor. Dan zeggen ze komen al je binnen. Ze zijn waskogen dat er om jou wat tol, maar dat ze hier naar de kantine moesten. Dus ze komen er al hier om. Dit is wel een leuke uitsluiter. Ja, maar hij maakt een paar leuke, vrolijke versjes om het echt leuk en mooi, geweldig af te sluiten. Nou, wij beginnen met Cry Baby, maar dat is net per se een heel vrolijk vers, maar hij klinkt wel heel vrolijk. En iedereen kan hem wel oefenen. En ze kennen hem zelfs al maaizongen en maaiklappen, dus het komt helemaal goed. Okay. Cry baby, cry, you're a cry baby. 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 Cry baby, cry. Will you keep on crying? Oh, aren't you old enough? Aren't you old enough? You wanna be such a serious thing, but you should act your age and stop whining. Cry baby, cry, you're a cry baby. Cry baby, cry. You're a En was nog bij het slotconcert wezen van de muziekwieken bij Geert van Thun. Bij Iris Kroes, Johannes Riepma en Vangrail. Jou dan de antwoord op de vraag: uit hoeveel leden bestaat de band Vangrail? Mail die antwoord naar bient@omroepfriesland.nl. En zorg morgen weer, want dan ben we op een paard met Eddie Dijkstra.